Ze zeiden dat ik het niet ga kunnen. Ze zeiden dat ik het niet kan doen. Ze zeiden dat ze geen geloof in me hebben. Ze zeiden dat ik het niet kan doen vanwege mijn verleden. Ze zeiden dat ik het niet ga kunnen omdat het nooit eerder is gebeurd. Ik zei, dat wat? Je kan steen en been klagen en hetzelfde blijven. Of je kan beslissen om te werken aan iemand die niemand ooit gedacht had dat je zou kunnen zijn. Je kan alle excuses in de wereld maken. We hebben allemaal al gehoord. Laten we de excuses achterwege laten en kijken naar de mogelijkheden die er zijn. Je kan het moeilijk hebben. Je kan het heel erg moeilijk hebben. Maar er komt helemaal geen verandering als je daar blijft leven. Laten we die chintoris op Biggie Papira's neerleggen en werken aan onze vaardigheden. Je ziet vaak verhalen van mensen met soortgelijke pijnlijke leefomstandigheden. De ene kiest ervoor om in die pijn te blijven leven en halen de reden steeds weer aan waarom ze het niet kunnen maken. Waarom ze niet verder kunnen gaan. De andere gebruikt die pijn als reden waarom hij moet veranderen. Ze gebruiken hun pijn als sterkte. Ze gebruiken de mensen die geen geloof in hen hadden als motivatie om het te maken. Wanneer dingen niet gaan zoals we willen, zeggen we nooit waarom ik. We zeggen altijd probeer me. Je familie is niet perfect. Ze hebben niet zoveel geld als die anderen. Dat wat? We willen samen met u ons land economisch en sociaal sterker maken. En ieder moet kunnen delen. Je hebt fouten begaan in het verleden. Dat wat? Meestal verdienen we allemaal een tweede kans. Je kan een drop-out zijn, maar een drop-out moet je niet blijven. Niet omdat je een drop-out bent geweest, moet je nutteloos voor de maatschappij worden. Bovoeruf unu no manja skorobuku, maar bovoeruf unu ab talenti. Ook daarvan moet je kunnen leven. Bovoeruf unu no manja skorobuku, maar we zijn supergoed in een sport. Ook daarvan moeten we kunnen leven. Onze sportwereld moet geordend worden door middel van een sportacademie. Je hebt de kans niet gekregen om hogescholen te bezoeken. Dat wat? Jongeren moeten bewust worden van ondernemerschap. Ik sta ervoor en met de jongeren. Want wij zijn de leiders van morgen. Capabele leiders worden gevormd door hen van de nodige tools te voorzien en goede scholing. Onderwijs plus ondernemerschap is ontwikkeling. Ik heb gepland om mee te doen om veranderingen te brengen voor jongeren. Zodat we samen kunnen winnen. De stem van jongeren is zowel in de stembus als in het debat belangrijk. Omdat jongeren juist staan voor een betere toekomst. Politiek aan ons zo die orusma. Politiek naar die you. Want jij begrijpt jouw leeftijdsgenoten het best. De meeste mensen denken dat het leven op een of andere manier tegen hen is. Zeer weinig begrijpen dat het leven een uitdaging is. Ik heb de uitdaging van het leven geaccepteerd.